tuteren. Kom, Tomke, gauw in de auto. Ik zit al. Huh? Oh ja. Nou, dan kunnen we die kant wel uit. Ik ga weer in, Cornelia. We gaan naar het zwembad. Oh, leuk. Lekker zwemmen. Nou, Saar. Hast de zwemkleren voor mij? Ja, wees wel. Oh, kou, tuteren. Huh? Wat? Ja, toe, tuteren. Daar rent de juf. Oké. Hoi, juf. Hoi. Oh, je daar. Zitskus, woorfamke. Toe, tuteren. Nou, van deze keer nog. Hé, en daar Boukje. Die zit bij mij in de groep. Toe, tuteren. Nee, we houden er nou mee op. Van mij van de politie net niet iedereen klaksoneren. Nee? Nee. Dan krijgen we een bekeuring. Een boete. En dan moeten we betalen. Waarom? Nou, de klakson is bedoeld om orenmeesken te waarschuwen dat er gevaar is. En net om ze alleen maar dag te zezen. Nou, dan mij stoel wel naar elke niet tuteren. Hoezo? Nou, doe is een gevaar voor elke nien. Grapke. Tonke, hier is een keer.